Goedendag. Kijk naar de weersvoorspelling van weerplaza.nl. Op de satellietfoto zien we dat het in een groot deel van Europa schitterend weer is, volop zonneschijn en amper wolken. In bijvoorbeeld Frankrijk en grote delen van Duitsland, de Alpenlanden en ook richting het noorden van Italië en de Balkanlanden. Prima vakantieweer daar dus. En wij bevinden ons op de grens, want boven de Britse eilanden zit wel veel bewolking en daar viel ook van tijd tot tijd regen. En wij hadden te maken met de wolken flarden die over het land trokken. En daaruit viel geen regen. Maar dat gaat wel veranderen. Dus als we de boel in beweging zetten, zien we dat de dikke wolken boven Engeland langzaam onze kant op komen. En daar krijgen we dus mee te maken. Vooral later vanavond en vannacht. De modelvelden laten we dat ook zien. Die beginnen bij vanmiddag 2 uur. Nou, als je goed kijkt, zie je boven Wales daar al wat spatjes regen zitten. En als ik de boel in beweging zet, dan zie je dat die spatjes langzaam dichterbij komen. Vanavond veel bewolking. In de nachtelijke uren trekt het dan langs ons land. En ook morgen overdag trekt er een regengebied over het land. Van tijd tot tijd regen dus. Morgen later op de dag klaart het dan weer behoorlijk op vanuit het westen. Op de Britse eilanden is het dan ook mooi weer, maar ten westen van Ierland ligt een lage drukgebied met een behoorlijk regengebied eromheen gekruld. Ook die regenzone komt onze kant op, en dat terwijl we eigenlijk mooi weer zouden krijgen in het weekend. Nou, dat mooie weer, dat komt ook wel, maar wel eh, met hoge temperaturen en wolken en ook nog steeds kans op een spatje regen. Zaterdag vooral in het noordwesten en zondag, dan kunnen er overal een paar buien vallen. Geen strakblauwe luchten in het weekend. Vanavond ook zeker niet. Vanuit het westen dus toenemende bewolking. Lokaal al een spatje regen, maar op de meeste plaatsen nog droog weer. 18 graden is het halverwege de avond. In de nacht koelt het dan af naar 13 à 14 graden. En ook dan een enkel spatje regen, maar de hoeveelheden zijn klein. Ik zou de ramen wel dicht houden, denk ik. Zeker in het noordwesten en noorden van het land, daar is de kans op wat gespetterd toch wat groter dan in de rest van het land. Morgenochtend ook grotendeels bewolkt, ook dan af en toe regen of motregen. En in de middag vanuit Zeeland steeds meer zonneschijn. Maar niet helemaal droog, ook in de namiddag en morgenavond kan er nog steeds een enkele bui vallen. Temperaturen morgen iets hoger dan vandaag, 19 à 22 graden. En er waait een stevige wind, op de wallen zelfs af en toe windkracht 6. En dan de echt hogere temperaturen, die krijgen we in het weekend. Zaterdag is het overdag behoorlijk fraai weer, afwisseling van wolken, velden en zon. Geen strak blauwe lucht dus. Maar wel grotendeels droog, 22 tot 24 graden. In de avonduren neemt de kans op wat lichte regen in het noordwesten en noorden toe. Zondag, nog warmer, in het zuidoosten dan zelfs 28 graden. Maar ook dan toch behoorlijk wat wolken. Van tijd tot tijd ook zon. En in de loop van de dag neemt de kans op buien toe. Dus het wordt wel warm. Maar om nou te zeggen dat het schitterend weer is. Nee, dat kunnen we er niet van maken. En schitterend is het ook zeker niet na het weekend. Kijk maar eens naar deze grafiek. Naar de stijging tot en met zondag. Ja, stort het eigenlijk weer in de temperatuur en komen we rond de 20 graden te liggen de rest van de week. Misschien zelfs er iets onder. Dus hou je van warmte, dan moet je de zondag echt van genieten. Want de komende werkweek of vakantieweek hebben we geen warm weer meer. Pas in het volgende weekend lijkt de temperatuur weer wat omhoog te gaan. Ik ben Michiel Severin van Weerplaza.nl.